kanker genezen door met God te bidden. De volgelingen van de evangelisatiegemeente De Deur beweren dat het kan. Om heel Groningen daarvan te overtuigen, hebben ze in Park Selwert hun tent opgezet. De komende 3 dagen zal daar een grote voorbeeld, de Amerikaanse pastor Wayman Mitchell, in de dienst voorgaan. En iedereen is welkom. Wij gaan zeker voor vanavond geloven dat er wonderen gaan gebeuren. De ervaring leert, ook bij voorgaande campagnes, en niet alleen tentcampagnes in andere steden. Niet alleen in tentcampagnes, maar ook in gewone diensten die we hebben, gebeuren wonderen tekenen. Mensen worden genezen, zelf preek ik niet alleen in Nederland, maar ik reis ook wel over de hele wereld, derde wereldlanden, Afrika, Zuid-Afrika, Zuid-Amerika, China. En je ziet op een gegeven moment dat als je daar bidt voor mensen, ze worden genezen van de meest uiteenlopende kwalen. Bijzonder hoogleraar Hetty Zok vindt de werkwijze van De Deur gevaarlijk. Dan is het dus boerenbedrog en dat vind ik dus heel riskant. Dat vind ik heel riskant. Kijk, het moeilijke is natuurlijk dat als je het gaat uitleggen, ja, maar als je nou maar een beetje gelooft en een beetje vertrouwt, dan helpt het wel. Dat is niet waar. Dus ik ben heel dubbel. Kijk, ik ben zelf vind het heel gevaarlijk. Allerlei bewegingen die zomaar alles zeggen, je wordt allemaal beter, komt allemaal wel goed. Dat vind ik heel gevaarlijk. Er zijn mensen die inderdaad gezond wegkomen of weggaan. Jezus zegt, hij zegt, ga heen in de gehele wereld, maak alle volken tot mijn discipelen. En hij zegt ook, bid in mijn naam, leg zieken de handen op en bid in mijn naam en ze zullen genezen worden. Nou, dat is inderdaad wat we dan ook zien in heel veel gevallen. De kerkgemeenschap heeft een grootschalige reclamecampagne gevoerd voor de genezingsdiensten. Vooral de spotjes die op radio en tv verschenen, komen erg cru over voor mensen met kanker. Mijn zoontje had een gezwel op zijn achterhoofd. Ik maakte me echt zorgen. Paola kwam op een genezingsdienst bij Evangeliegemeente De Deur in Groningen. En hier werd haar zoontje na gebed compleet genezen. Ik kon mijn ogen niet geloven. De knoppen was weg. Kijk, soms moet je het evangelie wat enthousiast brengen. Hè? De evangelie is vaak al gepresenteerd als iets grijs, iets grauws. Zwarte pakken en dat soort dingen meer. Maar dat is het niet. Maar goed, de ziekte kanker is natuurlijk wel iets grauws, lijkt me. Ja, dat is grauw, maar de genezing niet natuurlijk. Nou, dit is inderdaad gebeurd. Dit jongetje is genezen, in stand. Nou, dat is toch geweldig. Nu wordt er zelfs ook een reclamespotje uitgezonden waarin wordt gesuggereerd dat iemand op één klap beter is. Nou, dat vind ik heel slecht. Dat vind ik ook ethisch niet verantwoord om dat uit te zenden. De tent zal nog tot en met zaterdag in Park Selwert blijven staan.